Hey, wij zijn Janneke en Leonie en we zijn in alle vroegte opgestaan om echte Limburgse vlaaien te gaan proeven. Maar we moeten ze eerst nog zelf gaan bakken en dat doen we samen met Talentjes. We staan in Bakkerie te Bannet in Barnholt bij Maurice Vinken. En Maurice, wat is nou zo speciaal aan deze bakkerij? Nou, speciaal aan deze bakkerij is dat het een dagbestedingsproject is. We werken met jonge volwassenen met een beperking. Verder, als je de bakkerij binnenkomt lopen, sta je ook meteen in de winkel. Je staan te bestellen en zie de talenten werken. Oh, ja. Daarnaast werken we met speldmeel. En speldmeel is een boer graan. Aha, dat is gezonder. Het is gezonder. Ja, een beetje maatschappelijk verantwoord ondernemen. En al deze zaken heen maken een hele speciale bakkerij. En je hebt al de hele tijd hier meel zitten. Ja? Het is voor een shot, hè? Ja, ik kom al. Oh, ik ben nogal Stan en dan ben ik dan gezellig samen linzenvlaai maken. We gaan linzenvlaai maken. Oh, leuk. En dan gaan we eigenlijk de feiten van nodig eieren, boter, bloem en suiker. Oké. En dan gaan we dan gezellig samen maken. Oh, gezellig, is goed. Waarom ben je hier eigenlijk komen werken? Omdat ik eigenlijk toch door een mentale afwijking, dat heet in het algemeen gewoon autisme, ik eigenlijk moeite heb met zelfstandig werken. Oh zo. En dan heb ik toch een beetje begeleiding nodig en dan heeft dat gezorgd dat het heel goed is. Ja, en jullie proeven jullie stiekem van de koekjes en al het lekkers hier? En dan wordt het vanzelf uit wat er vastwacht. En niet dat het aansmaalt met de suiker. Oh ja. Hoe lang werk je hier al, Tom? Ik werk hier al 4 jaar in de bakkerij nu. 4? 4 jaar, ja. Oh, en vind je het leuk? Ja. Elke dag? Van maandag tot vrijdag werk ik hier, ja. Zo, heftig. En hoe laat sta je dan op? Als ik om 7 uur moet beginnen, 5 uur. En als ik om 8 uur moet beginnen, half 7. Boah, vroeg. Hey Laura, krijg je eigenlijk betaald? En in feite niet, maar we krijgen ook iets genaamd fooi en dat is gewoon €1 per dag krijgen we dan gewoon. En dat wordt dan gewoon fooi genoemd. Oké. Dit is eigenlijk meer een dagbesteding voor onszelf eigenlijk. Dus nu kan hij de oven in? Zo kan die er overheen, ja. Yes. Oh! Nou, dat hebben we best wel goed gedaan eigenlijk. Vanuit de bakkerij in Barnholt brengen we de vlaaien naar restaurant Talentino in Margraten. Ook dit restaurant runt bijna volledig op talenten. Goedemiddag, welkom bij Talentino. Dankjewel, mogen wij bij jou een stukje vlaai? Ja, jullie kunnen ook buiten zitten. Oh ja, is goed. Na een ochtend hard werken met Tom en Laurent in de bakkerij is het dan nu eindelijk tijd om te gaan proeven van de vlaai. Ja, en wil je nou meer weten over Bakkerie te Bannet of restaurant Talentino, dan lees je er alles over in onze blog. Waar vind je die dan? Ja, hieronder.